Een goedemiddag in Alkmaar. Althans, dat is dit deel van Rotterdam inmiddels geworden. Het is rood en wit op Woudestein. Tweemaal Jan Peters, eenmaal Kees Kist, eenmaal Pier Tol en eenmaal Christen Niegaard. Dat zijn de doelpuntenmakers op 3 mei 1981. Als hier iets verderop in de Kuip bij Feyenoord AZ met 5-1 wint. En AZ voor het eerst en tot nu toe voor de enige keer in zijn bestaan kampioen van Nederland wordt. Wel nu, die stunt die gaat AZ hier normaal gesproken in Rotterdam 26 jaar later herhalen. Alleen niet tegen Feyenoord, maar tegen Excelsior. Die historie heeft u zojuist voorbij zien komen. Die is dun. Laten we het daar maar op houden. Wat van veel meer belang is, dat is de stand van dit moment na 33 wedstrijden. Algemeen bekend, mag ik hopen. Alle drie AZ, Ajax en PSV op 72 punten. Maar het verschil, dat zit vanmiddag in het doelsaldo. Dat is van AZ beter dan en dat van Ajax en dat van PSV. Sterker nog, dat is ruimschoots beter dan van die twee. En dat verschil opgeteld bij winst voor AZ vanmiddag, dat zou het kampioenschap van Nederland moeten opleveren. U ziet de bus, die moest maar een korte reis maken omdat de ploeg heeft overnacht en verbleef in Capelle aan de IJssel. Dat is net aan de andere kant van de A16. En u ziet het, ik heb geen woord te veel gezegd. Dit stukje Rotterdam is vanmiddag Alkmaar. Het is AZ voor, AZ na, lachende gezichten. En iedereen is ervan overtuigd dat er weliswaar in voetbal van alles kan gebeuren. Maar dat dit nog kan misgaan, daar rekent niemand op. Ook niet Louis van Gaal. Ook niet zijn voorzitter, Dirk Scheringa. En eerlijk gezegd ook niemand binnen de selectie. Simon Sommer. Dat kan ik alvast verraden. Die heeft een basisplek. Omdat Danny Koevermans met een blessure. Nou, met een blessure. Maar uit voorzorg op de bank wordt gehouden. En het is een enorme stunt. Waarnaar AZ op zoek is. Dit is Heinrich Welling, competitieleider betaald voetbal van de KNVB. Die komt de kampioenschaal, de echte, brengen. In Tilburg en in Eindhoven is een duplicaat bezorgd voor het geval dat. En ook de hoogste baas bij de afdeling betaald voetbal van de KNVB, Henk Kessler, is op Woudestein aanwezig. Dat verraadde hij overigens al toen AZ de halve bekerfinale won van NAC met 6-0. Hij zei, ik ga naar Rotterdam. En dat was voor alle duidelijkheid nog voordat vorige week zondag Utrecht PSV moest worden gespeeld. Daar zijn ze, de spelers die het vanmiddag voor zullen doen. Excelsior tegen. En hier onder leiding van scheidsrechter Ruud Bossen. De beide elftallen. En met excuus alvast aan de supporters van Excelsior die kijken. Ik vrees dat dit vanmiddag een AZ-middag gaat worden. Eén ding nog, AZ promoveerde in 98... naar de Eredivisie. Dat gebeurde via een 1-1 in Den Haag tegen ADO. En mijn vraag is voor al die mensen die in het rood zitten in Alkmaar in het café aan een biertje. Wie maakte die goal? En degene die dat als eerste weet, ik vind dat die door de rest van het café vanmiddag mag worden vrijgehouden. De opstelling, dit is een AZ'er, alleen hij speelt in een Excelsior shirt. Hij is uitgeleend. Kees Luijks speelt op het Rotterdamse middenveld. Dat opereert in een 4-3-3 bezetting, overigens met Ton Lokhoff, de coach. Die zit met een schorsing op de tribune, zijn vervanger André Hoekstra. Niet al te veel verrassing of het zou moeten zijn dan een andere oud-AZ'er. Siemen Zijm, linker spits speelt. Dat heeft te maken met de afwezigheid van Royer, die is geblesseerd. En dan Simon Sommer, hoogst opmerkelijk. Hij de vierde middenvelder op het AZ-middenveld naast Jenner, De Zeeuw en Martens. In de bekende 4-4-2-bezetting. Waardoor Dembele begint niet achter, maar als een van de twee spitsen bij AZ. Naast Shota Arveladze. Excelsior houdt zich eerlijk gezegd al meer bezig met de na-competitie waarin het verzeild is geraakt sinds vorige week. Heeft iedereen zijn zenuwen in bedwang aan Alkmaarse kant.
aan het voetbal en aan het aanvallende voetbal van AZ kan het er in ieder geval niet liggen. Het is de ploeg die dit seizoen voor het beste voetbal heeft gezorgd en voor het meeste spektakel, zowel in de Nederlandse competitie als ook Europees. Voor hem niet zijn eerste kampioenschap zijn als coach. Maar mocht AZ vanmiddag kampioen worden in het Nederlandse betaalde voetbal, dan, zegt Louis van Gaal, is dat de grootste stunt, de grootste verrassing die ik ooit als coach heb meegemaakt. Stijnson, Dembele, knel tussen twee tegenstanders, onder wie Piqué. Jenner probeert er langs te komen, maar die wordt teruggefloten door Bossen. Bossen, die opvallend genoeg ook de eerdere wedstrijd tussen AZ en Excelsior in Alkmaar voor zijn rekening nam. Ook vanmiddag aan het hoofd. Piqué. Van Dieren. Piqué. En Donk. Richting zijn aanvoerder Verlatsen. Aangetikt. En de vrije trap in het voordeel van AZ. Jalins. Ryan Donk. Excelsior ver terug. Martens. Het wordt een ingooi voor Excelsior. AZ overigens dat natuurlijk met Mendes, Opdam en Schaars nog een aantal belangrijke schakels mist. Nog los van alle doelverdedigers die dit seizoen de revue zijn gepasseerd in Alkmaar. Maar de selectie is zo breed en voetballend zo sterk dat dat probleemloos kan worden opgevangen. Donk, die zichzelf een beetje in de problemen brengt. Maar eruit komt via een vrije trap. Stijnson. En bij Excelsior lijkt het op een vesting. Eén man voorin. En de rest loopt achteruit. Jalins. Arvlatsen wijst. Probeert uit de dekking te komen. Daar is hij. Arvlatsen. De Zeeuw. Ook de Claire mee. Martens. De Claire. Met een beetje ruimte voor een goede voorzet. En de eerste goal, nee. Net naast de kop door Shota Arvelatsen. De derde minuut, de eerste kans. En de bal verdwijnt naast. De bal van de Claire bij de eerste paal en Arvelatsen verrast bijna de doelman van Excelsior Graafland. Stijnson. Stijnson, die krijgt wat ruimte van Zijm. Donk. De Claire. De bal laten lopen, de bal het werk laten doen. Het tempo langzaam maar zeker opvoeren. En de kansen komen vanzelf. Stijnson. Jenner. Tweemaal in zijn rug. Een lastige plek voor hem. Het leidt tot een ingooi. En los van wat plekken op de business seats vraag ik me in alle oprechtheid af of er sowieso nog Rotterdammers te vinden zijn op Woudestein vanmiddag.
Waterman, voor wie het normaliter een eenzame middag zal worden. Donk. En Jalins. Jalins. En Excelsior, dat komt echt met zijn voorste mensen niet verder dan de middenlijn. Daar gaat Donk. Die mag een heel eind doorsteken. Donk. Sommer. Met het eerste afstandsschot. De bal wordt gestremd. Piqué pikt op. En meteen weer balbezit voor AZ. De Zeeuw. In Alkmaar bij de 5-0 vond Lokhoff dat natuurlijk AZ beter was, maar dat Excelsior de goals erg makkelijk weggaf. Maar of dit nou de oplossing is die Excelsior kiest, met veel man zo ver achteren, dat is ook de vraag. Het staat potdicht, dat wel. Sommer, Steinsson, Jalins. Jalins. Dembele duwt een beetje, krijgt de bal op de borst en die wordt dan weggetrapt door Piqué. Donk, De Cler. De technische staf van de Alkmaarse ploeg inmiddels in Overhemd, begrijpelijk. Het is fantastisch voetbal weer. De Cler. Dembele is de rug van Nieuwstad. Dembele, sterk aan de bal. Zijn. Die eerst niet durft, dan vervolgens ziet dat Steinsson iets inhoudt. Piqué. Piqué. Op de weg terug gedwongen door Jenner. Balbezit voor even voor de Zeeuw. Luiks. Zijm. Piqué. Die wilde langs bij Jenner, dat lukt niet. Sommer heeft de bal. Donk, De Cler stapt meteen weg, maar Slory loopt met hem mee. Dat is het enige probleem voor Tim De Cler. Niet dat Slory altijd mee verdedigt, maar hij is natuurlijk wel snel als hij het doet. De Cler. Dembele. Dembele. Hij verlaat ze weer naar de eerste paal. Dembele. Zo kan het ook, Martens. Martens met een voorzet die belandt in de handen van Graafland. Jalins. Luigi Bruins. Zien we zijn. Braber. Hij scoorde knap vorige week met het hoofd bij Heracles. Dat was niet voldoende. Nu is hij de bal makkelijk kwijtgeraakt. En Waterman met een trap richting Dembele. Bruins. Dembele, nu is hij wel voor zijn mond gekomen. Dembele, Arveladze kan er niet bij. Het Sommer wel bij de tweede paal. Alleen een miniem duwtje van hem ten opzichte van Piqué wordt door Bossen bestraft. Dat is wat streng. Er is zelfs amper sprake van serieus contact. Graafland, die mag de bal niet oppakken. Donk. En Jalins. Jenner meldt zich. Die krijgt Luiks in zijn rug. Jenner. Daar gaat De Cler, de lange bal is van Donk. Banjar moet terug. Bruins schiet te hulp. Maar ook nu is het resultaat balbezit.
voor AZ. Jalins, breed op Donk. Opnieuw Jalins. En 15 meter voor de middenlijn, de eerste Excelsior-speler Jalins. Dat mislukt. Zijn meteen weer kort gedekt door Stijnson. Arvel Latsen, een mooi steekballetje, dat is bestemd voor je. Jenner. Luigi Bruins, die zich vooralsnog ook beperkt tot meeverdedigen. Helpen achterin, en dat is nodig. Jenner. Martens. En hier ga je de drukte in, Dembele. Een misverstand met Martens, die wordt geacht binnen door te komen, die komt buitenom. Goed meeverdedigd door Dembele, daardoor balbezit voor Donk. En weer AZ. Hoe lang kan Excelsior dit tegenhouden? Arvel Latsen. Sommer voor de tweede keer van afstand. En Graafland. Braber die de bal klaarlegt voor Jalins. Jalins tikt vervolgens Van Dieren aan. En die verontschuldigt zich. Jalins dan wel te verstaan. De vrije trap is al genomen. Bruins op Slory. Dat is het enige gevaar dat de Druisclub in huis heeft. Slory, dat zijn het. De Claire woest. Het is de eerste serieuze uitval van Excelsior. Hij vindt plaats in de 12e minuut. En Slory, weggestuurd, krijgt de gelegenheid om het eens te proberen. Hij mikt in het zijnet naast Waterman. Stijnson. Ryan Donk. Stijnson. Op die ene counternaam van Slory zojuist is het dit beeld. AZ dat aanvalt, Excelsior dat verdedigt. De Zeeuw. De Claire maakt het breed. Maakt ruimte ook voor Martens. Maar Martens verspeelt de bal aan Bruins. En dan gaat Slory weer. Slory in een 2-tegen-1 situatie gemanoeuvreerd. Braber staat bij de tweede pachten. Te wachten. Het is Jalins die dat corrigeert. En de duw van Slory. Die zich bovendien boos maakt op de grensrechter. Lijkt me lichtelijk overdreven. Natuurlijk krijgt AZ een vrije trap. AZ is gewaarschuwd, tweemaal, nogmaals, voor de snelheid van Slory. Jalins. Stijnson. Bij Van Gaal op de bank, langs de zijlijn, potlood en papier in de aanslag. Donk. Ryan Donk. En dan gaan we weer de drukte in. Dat is heel lastig. Dit keer balverlies bij Arvel Latsen. Van Dieren. Maar op deze manier levert Excelsior alleen maar de bal in voor de volgende aanval van AZ. Jalins. Martens. Bruins er naartoe. Banja draagt een goede voorzet van Martens. Arvel Latsen die de bal mist. En de bal verdwijnt voorlangs. Noteert. Twee uitwedstrijden slechts verloor AZ dit seizoen. Bij Twente en bij Feyenoord. Twee van de 16. Graafland. De Zeeuw die kruipt voor bij Van Dieren.
Piqué. Braber. Nog een keer Piqué. Luiks is ook mee naar voren gekomen. Hier is Luiks. Ryan Doek. Een kwartier gespeeld. Een dikke kans voor AZ via Arve Lassen. Een goede mogelijkheid voor Excelsior via Slory. En het balbezit absurd hoog in deze wedstrijd tot nu toe. Maar liefst 78%. Braber. Ingesloten door twee AZ'ers. Braber, die de bal meegeeft aan Zijm. Dat is te kort. De Zeeuw. Misschien dat er nu wat ruimte ligt voor AZ. De Zeeuw. Martens. De Kler zal veel snelheid moeten maken. Wil die buitenom komen. Martens draait naar binnen. Nu wel die bal op de Kler. Dat is uitstekend gespeeld. Tim de Kler. En de goal via Arve Lassen. Nee, de redding van Gaafland. De herkansing van Tjommer. Die vliegt over. Voor het eerst ligt het nu wel uit elkaar bij Excelsior en het levert meteen twee mogelijkheden op voor AZ. Eerst de inzet van Arve Lassen tegen het been van Gaafland en de tweede poging van Tjommer, die vliegt over. Braber, Luiks. En zijn afgetroefd door Steinsson, Waterman. Drost houdt de bal binnen. Piqué. Die verdedigt wat nonchalant uit. Arve Lassen loopt maar eens door voor de zekerheid. Gaafland van Nieuwstad. Die durft. Excelsior komt er mooi uit. Banjar. Goed, naar voren gestapt door Jalins. De Zeeuw, de bal is te hard voor Martens. En Bosse is van mening dat Gaafland wel wat meer haast mag maken met het nemen van de doeltrap. Bruins, Banjar, opgejaagd. Van Dieren, die komt echt in de problemen, zo komt hij er wel handig uit. Omdat Drost vrij staat. Piqué. Luiks. Van Dieren. En Slory. Maar op een plek waar hij eigenlijk niet zo gevaarlijk kan zijn. Ter hoogte van de middenlijn. Bruins. Excelsior gooit. Het komt iets uit zijn schulp na een minuut of 17 voetbal. Banjar, goed gespeeld. Slory buitenom bij de Kler. Slory om de doelman Waterman heen. En wordt dit rood en een strafschop of blijft het bij een strafschop? Want het kan nog erger aflopen voor AZ. Het wordt rood en er komt een strafschop voor Excelsior. Na een actie van Waterman op Slory. Wat een anticlimax in de 19e minuut op Woudenstein. Twee keer eerder ontsnapte hij aan de rechterkant aan de aandacht van het verdedigingsblok van AZ en de derde keer met een mogelijk fatale afloop. Slory buitenom, de Kler houdt in, dat doet Waterman niet, die kan niet anders. Waterman vertrekt met rood en de bal gaat op de stip. Samen met Waterreus, de beste van de vijf die AZ dit seizoen onder de lat heeft gehad en uitgerekend voor Boy Waterman zit het er na 19 minuten op. En dat niet alleen. AZ moet door met 10. Sinou wordt zijn vervanger. De vervanger van Waterman. En Bruins zometeen met de strafschop voor Excelsior. Wie gaat eraf? Steinsson.
die informeert nog even. Het is Stijnson die uiteindelijk het slachtoffer wordt van het feit dat Sinou de vervanger wordt van Waterman. Tjonge jongen, wat een ontknoping, althans een voorlopige in de 20e minuut. Wat een wending moet ik zeggen. Wat een begin voor een keeper. Na 20 minuten komen als invaller en meteen worden geconfronteerd met een strafschop. Sommer praat nog even in op Luigi Bruins. Sinou neemt begrijpelijk de tijd. Alles is toegestaan om te proberen de man die hem neemt uit zijn concentratie te krijgen. En nou maar eens kijken wat er gebeurt met de strafschop. Luigi Bruins, Galit Sinou. De aanloop en er staat 1-0 voor Excelsior in de 21e minuut op Boudestein. Van Gaal is erbij gaan staan. Van Gaal en Jalins in conclaaf. Van Gaal praat, Jalins luistert en AZ heeft een probleem. De Cler. De Zeeuw. Huyvelatse. En Piqué. Braber terugleggen op Luijks. Zijn vraag, Luijks houdt in. Ook Piqué meldt zich, daar gaat het ook niet naartoe. Het wordt uiteindelijk Bruins. Braber, Banjar. Slory. Bruins, Luijks, Bruins. Braber, moeilijk aangespeeld. De Zeeuw ertussen. Van Dieren pikt op. En opeens een korte periode waarin Excelsior zelf is gaan voetballen. En dat zijn de twee kanten van deze ploeg. Het is een meevallen, denk ik, voor AZ als je er tegen kan voetballen. Want Excelsior voetbalt mee. Maar in dit geval wordt AZ ook geconfronteerd met de keerzijde van dat verhaal. Martens gooit. De Zeeuw. Maar nog steeds voor de Alkmaarse fans. Er is lang te gaan. Er is pas 22 minuten gespeeld. Maar er zullen er weinig zijn geweest die hebben gerekend op dit scenario. Althans na 20 minuten voetbal. Sommer. Een uitgelezen plek. Hij neemt hem snel, de muur staat nog niet. Graafland organiseert zijn muur. Sommer heeft ook nog een metertje gesmokkeld volgens Bossen. Dat moet u nu even corrigeren. De muur een meter in het eigen strafschopgebied. En achter de bal Simon Sommer. Over de muur. En die zit erin. En binnen twee minuten heeft AZ de gelijkmaker te pakken. En is het Simon Sommer die Alkmaar naast Excelsior krijgt. Een fantastische vrije trap. De man die het aan het begin van het seizoen zo goed deed. Die een poosje in het seizoen geen basisspeler is geweest. Maar die de afgelopen weken AZ voor een flink deel toch weer aan de hand heeft genomen. Simon Sommer. Graafland kijkt erna, kan er niet bij. Het staat 1-1 op Boudestein. Jenner,
Piqué. En Van Gaal. Buiten zijn vak, ver zelfs. Piqué. Braber. Jenner. Een lange haal van De Zeeuw. En de stilte heeft Woudenstein weer verlaten. Van Nieuwstad. Piqué. Luiks, terug op Braber. Zijn, dit kan niet. Voor de mensen die geïnteresseerd zijn in de tussenstand bij de andere wedstrijden. PSV voor met 2-1, Ajax voor met 1-0. De Zeeuw. Jenner. Een bal die er een beetje tussenin valt. Het is wel een bal waar Vlas nog wel eens op wil reageren. Maar die reageert nu meer op de persoon Jenner vanwege die bal. Banjar. De Klerk. Sjommer. Simon Sjommer. Dembele gooit. Hij kan het later dan Jalins. En dit de stand. Althans, op basis van de tussenstand in de 26e minuut. Jenner. Jalins. Jenner. Jalins. Wordt steeds ingewikkelder. Martens heeft zich daar ook gemeld aan de rechterkant. Martens gooit. Dembele. De man vermoedelijk met de kortste draai met de bal aan de voet in Nederland in de competitie. Braber van de bal afgelopen. Jalins. Nu in één keer spelen. Martens. Paar flatsen bijna. Het uitverdedigen komt van Drost en Luiks. Slory. Van Nieuwstad. Banjar. Bruins. Slory. Van Nieuwstad. Van Dieren. Braber meldt zich. Piqué wil voor een combinatie. Die zit er niet in. Luiks dan ook maar. Luiks. Zijm. Alleen Braber voorin. Die staat bij de tweede paal. Chinou blijft staan. Braber kopt de bal terug. En niet voor het eerst. Van Gaal druk langs de zijlijn. Demi de Zeeuw. Maar natuurlijk heeft Van Gaal er alles aan gedaan. En met veel klasse moet ik zeggen om de druk weg te halen bij zijn ploeg. Maar het kan niet anders dan wanneer je hier vanmiddag om 2:30 het veld opstapt. Met het elftal, dat die spanning er is. Tim de Klerk gooit. Martens. De Zeeuw.
Jalins. Meegeven aan de Zeeuw. Dembele. Ah, prachtig. Dembele. Hij loopt zich vast op Luiks. Er is geen sprake van een overtreding. Zij mag door. Die wordt meteen ingestoten door twee AZ'ers. En zo wint AZ de bal terug met Jenner. En dat is een hoekschop. En de Zeeuw moet even bij Van Gaal komen bij de middellijn. Terwijl de rest van AZ zich opmaakt voor de hoekschop. Een opmerkelijk beeld. Zo moet het. Kijk, het wordt erbij. En daar Luiks en Martens een soort een beetje van links. Ja? Daar is de hoekschop van Sommer. De Zeeuw meldt zich weer. Het kan probleemloos, want de voorste Excelsior-man is Slory. En die blijft de voorste man. En nu is het wel op passen geblazen. Slory weer op snelheid in de slag met de Clare. Nu is de hoek lastig bij de tweede paal. Zijn, die kan er niet bij. Die glijdt te laat en daardoor mist hij de bal. En zo bezorgt Excelsior AZ in het eerste half uur een paar angstige momenten. De Achilles is Slory en de Clare, dat duo aan die kant. Dat bezorgt AZ de meeste problemen. Piqué. De Zeeuw. Sinou. Van meegeven aan Donk. Excelsior kruipt weer achter de middenlijn. De Zeeuw. Een moeilijke bal voor Jenner. Een derde zit erop van deze wedstrijd. Luiks. Van Dieren. En weer is Van Gaal druk met het neerzetten van zijn ploeg. Zijn. De Zeeuw. Hij verlat ze. Eén keer gezien. De aanvoerder met het hoofd in de beginfase. Martens. Eén man is die kwijt. Dat is Bruins. Sommer. Jalins. De Zeeuw. Er zal veel bewogen moeten worden door AZ. Ook al omdat het een man minder heeft. Slory verdedigt mee. En Scheringa. Nog vrolijk fotograferend voor aanvang van deze wedstrijd. Nu ingespannen, aandachtig. Sinds 1993 de man die AZ financieel op sleeptouw heeft genomen, al 14 jaar lang. Zoals hij pas memoreerde, ook 10 jaar terug. De degradatie. Sommer. Drost zit ertussen, Luiks. Dat is geen goede bal. Sommer. Dembele. Moussa Dembele, de hakbal is te kort voor Arvelatse. Dembele krijgt er een kans in. Jenner. Hoe kom ik langs Piqué? Dat is wat bij Jenner nu speelt. Jenner. Piqué. Van Dieren. Drost. Piqué. Nu gaan er een aantal de lucht. Zo, Dembele, die komt hoog. Drost is er gelukkig uiteindelijk als de bal naar beneden komt. Opnieuw Dembele. De Zeeuw van Nieuwstad. En aan de andere kant is Slory weer weg. En nu zit hij er wel goed tussen, de Clare, omdat Slory terugstapt. Maar die heeft het niet makkelijk, de linksback van AZ.
Het liefst gaat hij zelf mee naar voren, maar daar zal vanmiddag op deze manier niet zoveel van komen. Nog zonder nederlaag in dit kalenderjaar AZ. Uiteraard Europa even niet meegeteld. Dembele uit een goede trap van Sinou. Dembele. Martens. De Zeeuw. Sommervraag. De Zeeuw. Uiverlatsen. Martens. Het is weer knutsel op de vierkante meter. Martens. Uiverlatsen. Sommer. Wie heeft het gouden idee? Sommer. Dembele. Banjar. De Zeeuw. En Jalins. Jongen, jongen, wat is het daar druk. Op de as van het veld, net buiten het strafschopgebied van Excelsior. En dat is ook precies de plek die AZ veel zoekt. Op de as van het veld. Kijk, daar gaan we weer. Martens. Zijn. Braber. De aanval is te kort. Het is goed doorzien door Jalins. En dan komt de volgende AZ aanval. Sommer. Martens. Julian Jenner. ...36 minuten gespeeld. 1-1 de tussenstand. Sommer voor AZ. En Bruins voor Excelsior. De kleur komt er wel op in ieder geval op deze middag. De spanning zorgt voor een hoop rode hoofd hier... ...gecombineerd met wat bier. Dembele. Sommer. Afgetroefd door Van Dieren. Dembele komt dan te hulp. Sommer. Jenner. Bosse gaat Van Dieren bestraffen. Met en een kaart en een vrije trap in het voordeel van AZ. Omdat Van Dieren aan het klooien is met Dembele. Hij laat de aanvaller van AZ maar niet los. Ook al als de bal al lang weg is. Het begint hier. Hier is de bal weg. En let op Van Dieren. Links beneden. Vasthouden. Kan het allemaal maar zo, lijkt Dembele te zeggen tegen Bossen. Het antwoord is een kaart en een vrije trap. Overigens, deze plek waar de bal ligt is beter geschikt voor iemand met een goed linkerbeen. Maar wie weet, Sommer staat er weer bij. En nu ook Maarten Martens. 8 minuten voor rust. En lastig voor de doelman, omdat er achter de muur van Excelsior nog een aantal mensen staan. Toch Sommer, nu in de muur. Martens met een bal bij de tweede paal. Daar staat Jalins toch, die komt niet aan koppen toe. Die wordt, dacht ik, geduwd door Banjar. Maar Bossen ziet er niets in. Martens met de steekbal. En inderdaad is het contact tussen Banjar en Jalins minim. Braber, ook die vastgepakt nu door Donk. Bruins achter de bal voor de vrije trap. Zowaar een mannetje of 6 van Excelsior mee naar voren. Zelfs Drost is mee, dat wil wat zeggen. Bruins de bal bij de tweede paal. Wordt verlengd door Sommer en dan vervolgens uitverdedigd. Omdat hij de bal terugkrijgt. Van Dieren. Met een slimme hakbal. Luiks. Het schot eruit gehaald door Donk. Slory. De Zeeuw. Martens. Hij de voorste man, 20 meter voor de middenlijn, samen met Dembele.
Kiel Jellins. Sinou. Meegeven aan Donk. Het geduld blijft. De vorm is er nog niet bij allen van AZ. De Zeeuw. Jalins, terwijl Koevermans gaat warmlopen. De topscorer van AZ, licht geblesseerd, op de bank gehouden. Voor noodgevallen, 21 goals achter zijn naam. De Zeeuw. Daar is de lange bal, bestemd voor Arjen Verlotsen, die gaat over hem heen. Luiks geraakt, hoewel de eerste de overtreding al komt van Sommer hier. Is de tweede, het tikkie van Jalins, voldoende om de man van Excelsior tegen de grond te krijgen. En hier dader en slachtoffer in één persoon verenigd, Boy Waterman. Drost. Piqué. Of dit nou de handigste manier van uitverdedigen is, dat betwijfel ik. Graafland kiest dan toch maar voor een verre bal. Donk. Luiks. En Jalins. De Zeeuw, dat loopt me net goed af. De bijna botsing met Luiks. De bal wil niet naar de grond. Sommer, nu wel. De Zeeuw. Sommer. Ja, de Claire hoeft niet zo nodig. Vandaar dat Martens nu maar aan die linkerkant dat gat induikt. Martens. Getoucheerd door Bruins. Achter de bal voor de vrije trap. 3 minuten voor rust. Simon Sommer. Sommer, de hoogte is goed. Twee vuisten van Graafland. Die komt in botsing. De Claire van grote afstand. De bal blijft hangen. Nu de bal eruit. Via Piqué levert AZ balbezit op. En twee slachtoffers in het strafschopgebied bij Excelsior. Van wie Jalins in ieder geval weer loopt. En met de Graafland gaat het ook weer wat beter. Verlatsen. Graafland. Luiks, Slory. Luiks, vastgepakt door de Zeeuw. AZ-publiek reageert boos. Het is ook lastig te zien vanaf de tribune. Zij staan in het verlengde achter het doel van Sinou. Maar voor Bossen is er geen twijfel. Naast de bal Bruins, achter de bal Slory. 2 minuten voor rust. Brede muur, daar gaat de bal, die wordt van richting veranderd. Nog een hoekschop voor Excelsior, vlak voor rust. Achter dat doel staat het helemaal rood-wit gekleurd. Daar zal AZ naar rust ongetwijfeld ook nog wat profijt van hebben als het die kant op speelt. Eerst moet het zien deze hoekschop goed door te komen. Bruins. Sinou. Als eerste bij de bal. Galit Sinou. En meteen een verre trap richting Martens. Die staat in zijn eentje voorin. Omsingeld door Excelsior-spelers.
De extra speeltijd van de eerste helft bedraagt 3 minuten. Bruins. En een goede ingreep van Jalins. Een druk overleg op de bank. Met Godhaar en Van Gaal. Want Koevermans erbij kan natuurlijk wel straks, na rust. Maar er zal er een af moeten en AZ speelt al heel lang met een man minder. Braber. Luiks. Luigi Bruins. Een ongebruikelijk beeld. AZ terug van Nieuwstad. De aanvoerder van Excelsior zwaar op de helft van AZ. Banjar. Luiks. Terug op zijn doelman. Zijn duwt. En dat doet hij een beetje onhandig. Namelijk op 3 meter van Bossen. Julian Jenner. Donk. Jalins. Het gebeurt even uit stand. Excelsior staat ook bijna stil en iedereen kijkt naar de man met de bal. Ryan Donk. Jalins. Nu de diepe bal bestemd voor Dembele. De bal komt op het hoofd van Drost. Piqué. Braber. Piqué. Daar gaat zijn. Het is lastig timen voor Jalins. Het gaat hem goed af. De Zeeuw. Misschien nog 1 keer aanzetten voor rust. Tjommer. Dembele. En nog een hoekschop voor AZ. Martens maakt haast. Iedereen meldt zich nog een keer voor de neus van Graafland. En ook de aanvallers van Excelsior nu in het eigen strafschopgebied. En Zijn, en Slory, en Braber. Achter de bal Martens. De bal is te laag. Martens mag het nog een keer proberen met dank aan Bruins. Opnieuw is de bal te laag. Nu Piqué. Bruins. Behoorlijk bal vast. Braber. En Zijn. Terwijl nu de slotminuut loopt. Daar is Banjar. Banjar. Veel bewegingen. En Braber die voor zijn man komt en maar net mist. Dat is een beste kans op 2-1. Hij komt op naam van Braber. En het gebeurt allemaal na deze actie van Banjar. Braber voor Donk. En de bal maar net naast. De Zeeuw. Het is rust op Woudestein. De eerste helft zeer enerverend. Excelsior verrassend op voorsprong. U ziet daar Greta Stijnson weglopen. Die moest eraf. Die werd gewisseld omdat zijn doelman Waterman rood kreeg na een actie op Slory. Het leverde een strafschop op, benut door Luigi Bruins. Waterman eraf, Sinouze vervanger, Stijnson eraf. En een paar minuten na de 1-0 de gelijkmaker. De vrije trap van Simon Tjommer. En hier wordt in spanning gewacht op de tussenstanden bij de andere velden. En de speaker wacht daarmee. Die neemt daarvoor de laatste twee. PSV, Vitesse, 2-1. En Willem II Ajax, 0-1. Dat zijn de ruststanden. 2-1 bij PSV, 1-0 voor Ajax in Tilburg. 1-1 bij AZ op Woudestein tegen Excelsior. U ziet hier cijfers en feiten. Wij gaan rusten en het werk is nu, denk ik, met name voor Van Gaal in de kleedkamer van AZ. En overigens de man die scoorde 10 jaar terug, Assimi Amani Dove. Dat is de man die in 98 AZ terugbracht in de Eredivisie met zijn gelijkmaker bij ADO.
Koevermans en Molhoek voor Jenner en De Zeeuw. Dat zijn de wissels in de rust aangebracht door Van Gaal. Sommer, Koevermans en de vlag. Hoewel Banchar wel een beetje blijft hangen rechtsachterin, maar blijkbaar niet voldoende om het buitenspel van Koevermans op te heffen. Jalins. En het publiek is er snel uit naar rust aan het begin van de tweede helft. Met het alles of niets wordt AZ vooruit geschreeuwd. Sommer, Koevermans duwen en trekken met Drost. Zo staat Koevermans er beter voor. Nog een keer. Dembele. Nog een keer Dembele. Koevermans. Van Dieren, Dembele, Drost. Het lijkt op, althans niet op voetbal, Koevermans. Maar de bal hobbelt langs het doel van Graafland. Van Nieuwstad. Braber die teruglegt op Slory. Luiks. Bruins. Dan maar terug. En dit is een heel andere wedstrijd dan de 5-0 eerder dit seizoen in Alkmaar. Banchar. Bruins. En Bruins die Slory wegstuurt. Donk zit ertussen en Sinou kan daardoor de bal meegeven aan De Cler. Koevermans. Die in ieder geval voorin veel body meebrengt. De Cler. Dembele. Van Dieren kwijt. Bruins kwijt. Nummer 3 is die ook kwijt. Van Nieuwstad. Koevermans weer eruit halen. Een halve redding van Graafland. En naar de Vlatsen die de pech heeft dat de bal niet recht voor zijn voet valt. Anders kan hij nog een poging wagen. Piqué. Vastpakken door Sommer. Vrije trap Excelsior. Het eerste gevaarlijke moment in de tweede helft speelt zich af voor het doel van Graafland. Dembele. Koevermans met een behoorlijke uithaal. Eén vuist maar van Graafland. En de bal die naast het doel wegstuitert. Te moeilijk voor Ervelotsen. Luigi Bruins. Braber. Zijn. De voorzet. Sinou blijft staan. Molhoek verdedigt uit. Martens. Sommer. Jalins. Die slaat daar Vlats over en die vindt Koevermans. Koevermans vergeet de bal aan te nemen. Luiks. En eigenlijk zijn de gereedschappen nu opgeborgen bij Van Gaal. Zijn drie wissels, één noodgedwongen en twee vrijwillig. Die zijn toegepast door de coach van AZ. En de ploeg rest nog 40 minuten. In Gooijer Verlatsen, Dembele. Molhoek, Sommer. Sommer, Koevermans, duwen en trekken. Met Drost. Martens durft niet. Banchar verdedigt uit. En De Cler moet uitkijken, maar deze bal stuit het uit. Jalins.
Huivelatse. Koevermans. Die botst al een aantal keren letterlijk met Drost. Nu wint de verdediger van Excelsior. Dit is Seim. Daar gaat Braber. Braber, Seim buitenom gekropen. Met nogal wat ruimte bij de tweede paal. Luigi Bruins. En Molhoek maakt er een hoekschop van. Zet terug in het eigen strafschopgebied. De hoekschop komt van Luigi Bruins. De bal is laag. Wordt geraakt met de hand door Van Nieuwstad. AZ mag een vrije trap nemen. Slory heeft het allemaal niet meegekregen. Het wordt gecorrigeerd door Bossen. Galitsinou. Op zoek naar Koevermans. Bancher. Slory. Van Nieuwstad. Dembele jaagt. Bancher. Geen misverstand. Daar zit Sommer tussen. Nu zijn er vier van AZ in één beweging uitgespeeld. Daar gaat Luiks. De bal is te hard voor Slory. Zijn. Braber. Robert Braber. De herkansing van Zijn, dat schot wordt geblokt. Van Dieren. Piqué. Drost. Van Dieren. Dat duurt wat lang. Hij ontwijkt toch twee AZ'ers. Nu is hij ook nummer 3 kwijt. En gaat dan over het uitgestoken been met Sommer. En dat levert Sommer geel op. Zet even achteruit in de 7e minuut van de tweede helft. Bruins en Slory die beklagen zich bij Bossen over de afstand die de muur heeft genomen. Slory in de muur. Dembele. Oh, die glijdt weg bij het uitverdedigen. De Claire. Bancher gaat ingooien. Van Dieren. Een merkwaardig moment dit. AZ krijgt de ingooi werkelijk geschonken tot verbijstering van André Hoekstra. Martens. Koevermans. Kort gedekt door Van Nieuwstad. Koevermans. AZ gooit opnieuw. De bal valt een paar keer in het voordeel van de Alkmaarders. De Kler beseft dat, die maakt haast. Dembele. Sommer. Jalins. Uivelatsen. Sommer. Wie heeft de gouden oplossing bij AZ? Huivelatse. Dan maar een voorzet met links. Koevermans komt er niet bij. Sommer. Donk. Huivelatse. Nu laag inspelen op Koevermans. De bal bijna tussen de benen door bij Van Dieren. Drost. En Graafland. En langzaam maar zeker gaat natuurlijk, dat voel je, de spanning bij AZ toenemen. Hoe bewaar je geduld als je haast moet maken? Dat is eigenlijk een beetje de vraag. Van Dieren. Jalins. Donk. Twee man jagen door. Sinou met een ongelofelijke slechte trap. Zijn. Huivelatse. Ook al met een rare terugspelbal. Niemand is in goede doen. Niemand heeft zijn eigen vorm bij AZ.
Het is er blijkbaar moeilijk uit te krijgen. Dat geldt voor sporters in het algemeen. En ook vanmiddag voor de ploeg uit Alkmaar. Sommer. Dat zei Van Gaal ook alweer. Kampioenswedstrijden zijn nooit mooi. Zijn nooit goed. Daar is Arverlatse. De uitverdediger komt Van Drost. Kampioenswedstrijden die staan op zich. Bruins. Luigi Bruins. Donk. Oh, bijna zijn. En Donk met een ultieme poging. Is het Jalins? Die voorkomt dat Zijm scoort. Het wordt zelfs een doeltrap. Daar zijn ze bij Excelsior niet echt blij mee. Arverlatse. Dembele. Een prachtig balletje op Arverlatse. Er zijn de drie van Excelsior nu verkeerd gelopen. Koevermans uit de draai. Koevermans. En Graafland. Voorbereidende werk komt van zijn aanvoerder. De inzet van Koevermans. Het is de tweede serieuze doelpoging van de man die na rust het veld is ingekomen. Van Nieuwstad. Braber. Bruins. Nu van de bal gelopen. Molhoek. Martens. Koevermans. De combinatie met Arverlatse mislukt. Luiks. Dembele. Wie staat erop van AZ? Molhoek. Sommer. Nou ligt er wat ruimte. Simon Sommer, 25 meter. De afstand is nog te groot voor hem. Sommer. Dembele. Dit is wel een behoorlijke afstand. Dembele! Oh, wat een krol! Moussa Dembele. Hij scoorde een keer steenhard in Europees verband. Nu vliegt de bal er bijna in op de slotdag van de competitie. Het is een enorme uithaal en het scheelt nauwelijks iets. Sommer. Hoe loopt dit af vanmiddag? Wordt het een feestelijke rit terug naar Alkmaar en een huldiging in het stadion vanavond om 8 uur? En Excelsior heeft natuurlijk wel een naam op te houden. Het deed het eerder dit seizoen al goed. Tegen hen, PSV en Ajax. Bandjaar van de bal gelopen. De overname komt van Bruins. Bruins is de grootste kwelgers. Bruins, Braber, Braber, Sinou. Bruins is de man van de ideeën. Forrest richting Slory nu op Braber. Sinou voorkomt een achterstand. Bruins met de hoekschop. Een klein kwartier gespeeld in de tweede helft. Luigi Bruins. Hij mag het nog een keer proberen. Nu hard en laag. Dat zijn linkerballen. Drost. Oh, onderkant lat. Heeft die bal gezeten of niet? De grensrechter geeft een doelpunt. En Excelsior komt op 2-1 via Rico Drost. Ook dat nog. Oh, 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 oh. Wat een drama voor AZ. Wat een uithaal voor Drost. En wat een inbreng van de grensrechter. Onderkant lat van grote afstand. En die bal die is volgens de grensrechter de doellijn gepasseerd. En dat doelpunt brengt Excelsior met 2-1 voor. Hier de uithaal. Het lijkt er inderdaad op alsof de grensrechter, die er natuurlijk uitstekend voor staat, gelijk heeft. Deze bal is inderdaad helemaal achter de doellijn geweest. En AZ staat weer achter. Nog een half uur. Jalins, dan maar ook hoge ballen.
Zijn eerste goal in 30 wedstrijden. En uitgerekend in de wedstrijd tegen AZ. Sinou. Koevermans. Is hij dan het breekijzer? Dit is een goede bal hoor. Martens kan er niet bij. Ook bijna eigen goal van Banjar. Ik kan me niet voorstellen dat je zo opzettelijk uitverdedigt als rechtervleugelverdediger. Hij krijgt misschien een duwtje van Martens. Nee, het is Martens die de bal kopt. En de reflex van Graafland blijkt voldoende. De Cler. Maar hij vlat ze niet. Luiks. Daar gaat Zijm met een zee van ruimte. Siemen Zijm. Slory bij de tweede paal. Daar gaat de bal nu naartoe. De Cler is aan de late kant. Slory mist de kans op 3-1. Donk, Sommer, tussen hoop en vrees, daar verkeert AZ, maar het ziet er niet goed uit. 61 minuten gespeeld, met 2-1 achter, een man meer, je moet vooruit en steeds in de tegenstoot van Excelsior, met name Bruins en Slory. Ryan Donk. Ja, dat kan nu met Koevermans voorin. Kun je die ballen vaker hoog spelen. Maar, hoe moet ik het zeggen, de bal valt steeds niet goed. Jalins. Sommer. Hij verlat ze. Uitgezonderd zijn kopbal hebben we de aanvoerder van AZ nog niet gezien vanmiddag. Dembele. Daar is de hoge bal. Koevermans die duwt een beetje opnieuw van Nieuwstad. Het mag verder omdat van Nieuwstad uitverdedigt. Piqué. Zie me zijn. Terwijl Hoekstra als coach, als vervanger voor Lokhoff bij Excelsior nog rustig bezig is met wat mogelijke wissels. Slory. Bruins. Bruins doorgelopen. Die komt in botsing met de Cler. Het blijft bij een doeltrap. André Hoekstra. Het zou wat zijn, één die vervangt die Lokhoff. Uitgerekend in deze wedstrijd en dan met in ieder geval deze tussenstand. Zien we Zijm. Zijm houdt in. Luiks is doorgelopen. Luiks. Terug op Zijm. Braber. Piqué. Michel Piqué die erg veel snelheid maakt, heel veel ruimte heeft en de bal uiteindelijk over de doellijn loopt. Het leidt via Arvelassen tot de hoekschop. Hoe hou je je tiental bij elkaar? Hoe hou je het mentaal op de been? Achter de bal voor de hoekschop, Bruins. De Cler verdedigt uit met het hoofd. Haar vlatsen. Molhoek. Martens weg, Van Dieren in de achtervolging. Martens is snel, maar er zijn er daar meer van Excelsior dan van AZ. Martens dan maar met de voorzet. Koevermans die probeert in de buurt van Drost te komen. Martens niet, Van Dieren. Slory, Luiks. Andwele en Slory. De Cler gooit. Martens. Terwijl er vanaf de andere kant van het veld een andere bal het veld op is gekomen. Sinou. Begrijpelijk dat hij steeds kiest toch voor de lange bal. Hij is steeds op zoek naar Koevermans. Maar het geloof lijkt weg bij AZ. 25 minuten voor tijd. Truus, de vrouw van Louis van Gaal.
Want zelfs met één goal is AZ er nog niet. Bruins, ja, die leeft zich uit. Volgend seizoen samen met Slorry te bewonderen bij Feyenoord. Nu nog een kwelgeest deze middag met Excelsior. Overigens met het oog op de concurrentie in Eindhoven en Tilburg. PSV is koploper omdat PSV inmiddels leidt met 4-1. Ajax nog steeds staat op 1-0 en daardoor het doelsaldo van PSV het beste is. Hoe loopt deze idiote middag af? Bruins. Slorry, die kan niet uithalen. Luigi Bruins. Drost. Dat was een slimme bal. Nu moet Sanu komen, die heeft de bal. Maar die kan de bal niet kwijt. Er is niemand van AZ voorin te vinden. Iedereen is nodig achterin. De Klerk, terwijl Van Gaal nog een keer langs de zijlijn komt. Moluk, wel stevig, maar balverlies. Drost. Banjar. Bruins. Slorry wijst. De ruimte ligt helemaal aan de linkerkant bij Luiks. En buitenom komt Piqué. Dat is ook voor Arvelatsen niet te beloven. Daar gaat Piqué. Luiks kruipt naar binnen. Die probeert het met de geplaatste bal. En die raakt de onderkant van de lat. Ook dat nog. Kees Luiks. Notabene gehuurd van AZ door Excelsior. Gooit deze wedstrijd bijna dicht. Ruim 20 minuten voor tijd. Met een prachtige bal. Die belandt op de lat. Hier de uithaal van Luiks. En de lat verschaft nog een ontsnapping voor AZ. Tjommer, kort op Martens kan. Waarom doe je dat niet? Het gebeurt wat laat. Martens wordt veel te laat opgepakt. Martens. Banjar. Die verdedigt uit. 1 tegen 1 even de klein. Nu is die voorslory gekomen. Tjommer. Dan maar weer hoog. Weer op zoek. Naar Koevermans. Arvelatse. Jalins. En weer staat iedereen op de as van het veld in de drukte. Tjommer, dan maar van afstand. Een manafspoging, de bal verdwijnt het stadion uit. Maar niet AZ, maar Excelsior heeft naar rust. Naast het doelpunt dat het al maakt in de tweede helft, de grootste kans op nog een goal. Tim de Klerk. Weer hoog, weer ver, weer richting Koevermans. Nu wint hij, het komt nu wel van Nieuwstad. Danny Koevermans. Dembele naar de tweede paal, dat is goed gelopen. Moussa Dembele. Van de bal gelopen door Van Dieren. En de lange bal is voortreffelijk van Luiks richting Zijn. Sinou is attent. En dit veld wordt steeds groter, zo lijkt het. Tjommer. De Klerk. Slorry laat even het meeverdedigen van wat het is. Hier komt Martens. Wordt het nog 2-2? Wordt het misschien zelfs nog 3-2? Het ziet er niet naar uit. Eerlijk is eerlijk. Nog 20 minuten. Wat kun je hier aan doen als coach? Ik denk helemaal niets. Hopen. Tjommer met de hoekschop. De Klerk. Op weg naar de volgende hoge bal. Tim de Klerk bij de tweede paal. Koevermans, daar komt Graafland. Die is de bal kwijt, Koevermans. Dan met het hoofd, Koevermans. Het is 2-2. Bossen geeft de goal. Graafland is boos. En 20 minuten voor tijd komt AZ voor de tweede keer naast Excelsior. En nu heet de doelpuntenmaker Danny Koevermans. En dat niet alleen. Graafland krijgt ook nog geel voor mekkeren. Graafland komt. Koevermans is groot en stevig.
Het mag van Bossen. Het leidt tot een goal. En weer heeft AZ uitzicht op de titel. Jongen, jongen, wat een middag. Nummer 22 voor Danny Koevermans. Banjar. Slim, braver, want de dreiging blijft. Molhoek, klem tussen twee man. Martens raakt de bal kwijt, Bruins. En Slory laat een beetje voorin bij Excelsior, de boel, de boel. AZ wil nog een keer aanzetten, maar Arvelatse raakt de bal simpel kwijt aan Piqué. Zijm. Piqué. Luiks. Nog een keer de linksback. Luiks, handig doorgelopen. Zijm met nogal wat ruimte voor een voorzet. Zien we Zijm. De bal is goed, de bal verdwijnt voor langs op de Traber en niet bij kan. En Sinou maakt haast, iedereen maakt haast. Van Gaal meldt zich weer. En die stuurt en die wijst en die praat en die roept. En die schreeuwt, kortom, die doet alles wat in zijn vermogen ligt. Maar wat ligt er nog in je vermogen als coach? AZ leeft weer naar de gelijkmaker van Koevermans. En voor de mensen die benieuwd zijn naar de uitslagen op de andere velden, op de tussenstanden moet ik zeggen. Ajax is naar 2-0 gekomen en zou op dit moment kampioen van Nederland zijn. AZ was het bij de aftrap. Ajax en PSV zijn het even geweest. Nu is het Ajax weer. Maar nog steeds is de enige ploeg die het zelf in de hand heeft, AZ. En er komen er van Excelsior een beetje doorheen te zitten, een aantal. En dat is ook kwaliteit. Dembele. Kijk eens wat een gat op het middenveld. Tjommer. Tjommer draait dit binnen door bij Luiks. Tjommer. De bal geblokt. Dembele, de bal weer geblokt. Martens. Hij dan, Martens. Die probeert die bal bij de tweede paal in te schieten. Martens, nee. De bal draait naast. Maar de gaten achterin bij Excelsior worden groter. Zonder dat AZ beter is gaan voetballen. Maar Excelsior komt er langzaam maar zeker doorheen te zitten. Bonk, sterk in de lucht. Molhoek. Dembele. Dat lijkt me een gevaarlijk spel, terwijl er een van Excelsior geblesseerd op de grond ligt. Bossen wil laten doorspelen, dat zal toch echt niet gaan. Nu krijgt er weer iemand een kaart, dat is Van Dieren. En komt iedereen zich erbij bemoeien. Het is voor AZ een goede gelegenheid om even een slokje te gaan drinken. En zich er verder niet mee te bemoeien. Braber ligt geblesseerd op de grond. En moet Van Dieren. Wie krijgt de kaart? Wordt het 10 tegen 10? De wandeling van Bossen duurt lang. Van Dieren weet nog van niks. Denkt hij, maar hij gaat eraf met rood. Tweemaal geel voor de middenvelder van Excelsior. Rood voor hem. En het begint allemaal met Donk. Die raakt Braber in het gezicht. Dan is het voor de bal staan van Excelsior. Als AZ de vrije trap snel wil nemen. Dat is Van Dieren die bovendien de bal nog een keer wegtrapt. Het betekent in ieder geval voor hem dat hij eraf moet. En het opstootje is nog niet gesust. Tien tegen.
En nog steeds uitzicht voor AZ op de titel. Een omstootje. Ja, als je daarom begint als scheidsrechter met kaarten, dan kun je wel opbouwen. De wedstrijd is hervat. En AZ heeft balbezit via Arveladze. Een kwartier voor tijd. Minder nog zelfs. Dembele. Bruins. Kijk eens wat er gaat achterin bij AZ. Oh, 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 wat gebeurt hier? Braber met Slory. Braber wacht zo lang. Dat terwijl Slory de bal krijgt, er vijf van AZ terug zijn. Slory, de bal verdwijnt over. Waar eindigt dit? Wordt dit alsnog een feest in Alkmaar? AZ gelooft er weer in. Iedereen van AZ gelooft er weer in. Buiten het veld, in het veld. En ook Van Gaal is weer bezig met het sturen van zijn mensen. Wat een spanning op Boudestein. Moluk probeert buiten om te komen bij Bruins en haalt die daar een hoekschop uit. Nee. Nu is Bruins geblesseerd geraakt. Ik zou eerlijk gezegd niet weten waardoor dat zou zijn gebeurd. Martens, Bruins gaat er maar weer bij staan. Het valt flink mee. De lange bal van Martens belandt bij Graafland in zijn handen. Piqué, die heeft toch lucht. Sommer zal moeten mee verdedigen. Nog 13 minuten. Zien we zijn. Breed op Luiks. Piqué, die steekt buitenom. Piqué met een goede voorzet. En een uitstekende redding van Donk, die kan wegkomen voordat er twee van Excelsior aan de bal komen. Martens. Een bizarre wedstrijd. 1-0 Bruins, 1-1 Sommer, 2-1 Drost, 2-2 Koevermans. Inmiddels 10 tegen 10, met nog 12 minuten op de klok. Koevermans, die wordt vastgepakt door Van Nieuwstad. Koevermans, oh! Ongelooflijk! De paal staat nog! Wat een knal van Danny Koevermans. Excelsior gooit, maar kijk eens wat een uithaal. Die arme Graafland, die weet niet wat hem overkomt. En de bal die is in één beweging weggestuiterd over de zijlijn. Wat kan er nog meer gebeuren op deze middag? Braber, Luiks en Banjar. Luiks. Bruins. Slory. Het is een beetje de tragiek ook voor Excelsior hoor. De ploeg komt body tekort eigenlijk in de competitie. Daarop wordt het vorige week afgetroefd door Heracles. Maar voetbal, dat laat het vanmiddag hier natuurlijk ook het nodige zien. Tegen de koploper van de Eredivisie. En de nieuwe tussenstand in Eindhoven bij PSV is 5-1. En daarmee zou PSV weer kampioen van Nederland zijn. Van Nieuwstad. Drost. Ryan Donk. Simon Sommer. Koevermans meldt zich weer. Dat zijn de mooiste duels. Hij krijgt een vrije trap mee naar een klein duwtje van Nieuwstad. Graafland organiseert die bal. We kennen het duo achter de bal. Martens loopt weg. Het wordt Simon Sommer. De muur bestaat uit slechts twee man. Het enige hoekje dat er voor Sommer is, is de eerste hoek. Hij kiest voor een bal bij de tweede paal. Er is niemand die hem kan inkoppen. Zijn Maarten Martens. De Kler op de as van het veld. Daar is het volst. Sommer. Koevermans kiest weer positie bij de tweede paal. Dembele. Voor zijn neus Piqué. Dembele. 20 meter, de bal laag. Vrij ruimte voor Martens. Zijn schot is niet hard genoeg. Graafland kan redding brengen.
Silou. Jalins. En de fans van AZ duwen AZ nog een keer vooruit. Minder dan 10 minuten te gaan. Simon Sommer. Molhoek. En Martens. Bantjou voor zijn neus. De rugdekking komt van Bruins. Die komt te laat. De bal verdwijnt voorlangs. En niemand kan erbij. En nog steeds geen ontknoping in de Eredivisie. 9 minuten voor tijd. Molhoek, die komt weliswaar wint, maar de bal kwijt is. Zijn, Luiks, helemaal vrij. Braber, daar is Sinou. En die kan de bal meegeven aan Shot Arveladze. Arveladze met overzicht. Daar is opeens Jalins opgedoken. Een aantal van AZ nu voorin. Koevermans aan de eerste bal. Koevermans kan er niet bij. De bal verdwijnt naast. En het is een doeltrap. Hoeveel nagels worden er afgebeten deze middag op Woudestein? De Klerk. Arveladze, Kim de Klerk. Martens, de Klerk. AZ duwt nog een keer iedereen naar voren. Dembele, Arveladze. Komt er nog zijn moment? Shot Arveladze. Arveladze, Koevermans terugleggen. De bal is te kort voor Tjommer. Simuzijn kan uitverdedigen. Die bal zou in één keer moeten, dat doet hij niet. En op het moment dat hij hem geeft, is Braber al gestopt met wegstarten. Slory doet al een kwartiertje niet meer mee, rechts voorin. Die staat een beetje te hangen en te wachten op een wissel. De Klerk zal er blij mee zijn. AZ via Sommer. Jalins. Iedereen zit er helemaal doorheen. En op deze manier volgt er voor beide nog een flink vervolg, een na-competitie. Voor Excelsior en de play-offs voor AZ. Koevermans, Danny Koevermans. Het is dat hij zo sterk is. Danny Koevermans met een goede voorzet. Twee man bij de tweede paal. Molhoek met een hoogstandje. En de bal belandt op het dak van het doel. En Excelsior gaat nu voor het eerst wisselen. De voorzet van Koevermans, de omhaal moeilijk, van Molhoek te moeilijk. Bij Excelsior, een spits voor een spits. Braber eraf, Voskamp erin. Voskamp met zijn eerste balcontact. Sime Zijm. Die komt buitenom bij Jalins, maar die is nog niet verlost van de verdediger. Zijm. Dan wel met rechts. Voskamp. Luiks. Vorig seizoen eindigde AZ tweede achter PSV met 74 punten. Daar gaat Martens. Maarten Martens. Een goede ingreep van Drost. Bruins. Slory doet niet meer mee. Dat is mooi meegenomen voor AZ. Maar de klok, dat is een ander verhaal. 85 minuten gespeeld. Nog steeds 2-2. Dembele. Ooit kampioen met Anderlecht. Dembele en de Graafland.
1 tegen 1 achterin bij AZ. Donk en De Cler die moeten Voskamp en Slory in de gaten houden. Donk met een lange bal. En dan kun je de naam Koevermans al invullen. Dembele. Simon Tjommer. Martens. Wie heeft er nog de kracht? Martens, Dembele, Tjommer. Plat. Bossen geeft een vrije trap tegen wegens een Schwalbe. Grappig bij de duckout van Excelsior, want Hoekstra wilde zich al boos maken over het gegeven dat Bossen een vrije trap aan AZ zou geven. Dat gebeurt niet. Voskamp. Piqué. Nog 4 minuten. En dan is het op. Groot feest in Alkmaar. Of is het play-offs? En nu liggen er een. Ligt er een speler van Excelsior op de grond. En mag het spel doorgaan van Bossen. Dembele, Koevermans. Dat is een doeltrap. En nu een blessurebehandeling. Luiks staat inmiddels weer. Graafland kan de doeltrap nemen. Van Gaal boos. Hoekstra wacht nog even met zijn wissel. Guido Velasco staat klaar om in te vallen. Maar dat is meer een tijdwissel dan een tactische wissel. Het zou maar zo kunnen dat hij er een aanvaller bijvoorbeeld Seim afhaalt. Jalins ook voorin te vinden. Q Jalins. Deze hoge bal is te scherp en belandt in de handen van Graafland. Piqué. Zie me zijn. Luik zit er inmiddels ook doorheen op het Excelsior middenveld. Die kan het allemaal niet meer belopen. En zelfs Dembele kan het bij AZ niet meer belopen. Dan moet deze wedstrijd een enorme fysieke en mentale inspanning hebben gekost. Luik zit eraf. Guido Velasco erbij. De klok op 88,5 minuut. Iets meer dan een minuut, plus de tijd die erbij komt. Wie wordt er kampioen van Nederland? Wordt het toch nog AZ? Of gaat een van de andere twee ermee aan de haal? Arveladze, Molhoek en Martens. Maarten Martens, de voorzet komt met rechts, is bestemd voor Molhoek. Die raakt de bal niet hard genoeg. De Cler. Koevermans. Die verliest in de lucht van Drost. Toch Dembele. Het is voor iedereen een laatste krachtsinspanning. Moussa Dembele. Die wordt van de bal gelopen. Reglementair door Piqué. En de vraag is, hoeveel tijd gaat Bossen bijtrekken? Er zijn wat opstootjes geweest. Er is ook nog een rode kaart geweest voor Van Dieren. Er zal ongetwijfeld een aantal minuten gaan bijkomen. De vierde official meldt zich. Het aantal is 4. Nog 4 hele minuten heeft AZ om kampioen van Nederland te worden. Sinou is Excelsior scherprechter op de slotdag van de competitie. De nummer 16 van de Eredivisie. Bruins. Luigi Bruins, die houdt in. Slory. Terug op Bruins. De bedoeling is een 1-2. Echt soepel ziet dat er niet meer uit. Arveladze nog een keer. Arveladze.
Dembele. Dembele. Maar Vlas is doorgelopen. Die wordt onderuit gehaald. Wordt dit dan de ultieme kans voor AZ? De bal op 20 meter van het doel van Graafland. Voor rust Sjommer met een geslaagde poging. Wie gaat het nu proberen? Opnieuw Sjommer of wordt het Maarten Martens? Wordt de competitie beslist door een benutte vrije trap van AZ? Eerst de muur op afstand. Dat duurt even. Gaat Maarten Martens of Simon Sjommer goudgerand in de geschiedenisboeken voor AZ? Het wordt Simon Sjommer en de redding van Graafland voorkomt een treffer. Nog iets meer dan 2 minuten. Martens heeft de bal. Martens. Iedereen loopt op zijn tandvlees. Piqué. Zijm. Zijm is zijn directe tegenstander voorbij. Zien we Zijm. Jalins verdedigt uit. Veel ruimte voor Guido Velasco. De bal terug naar Zijm. 2 man voorin. Zijm houdt in. Guido Velasco. 1 man is die kwijt. Ook dat is een overtreding. Ook dat is een vrije trap. En daarmee gaan de resterende seconden van deze wedstrijd voor AZ verloren. 2 keer verloor AZ een uitwedstrijd. 3 keer speelde het uit gelijk. Bij Heracles, bij Ajax en bij FC Groningen. Het staat nog gelijk. Wordt dit 4e gelijke spel AZ fataal? Of wordt het nog erger? Eerst maar de muur. Wie gaat hem nemen? Slory? Bruins? Dat zijn de 2 die het best kunnen. Normaal gesproken is het breedleggen door Bruins en inschieten door Slory. Daar is hij. Slory, een goede redding van Sinou. Een herkansing voor Voskamp. Het is 3-2 voor Excelsior. En 1-1 staat vast. AZ wordt geen kampioen van Nederland. Ik weet niet wie wel, maar niet AZ. Een drama op Boudestein. Een drama dat een groot trauma gaat opleveren in Alkmaar. Een week voor het einde van de competitie in een zetel worden gezet, uitgerekend door PSV en het gelijke spel bij FC Utrecht. Slory met het schot, de halve redding van Sinou. De intikker voor Voskamp is eenvoudig. Het zit erop. In Rotterdam, hier hoeft men niet meer angstig af te wachten op wat er op een ander veld is gebeurd. 1 ding staat vast, AZ is geen kampioen van Nederland. Een compliment aan Excelsior, laten we dat niet vergeten. Als er ooit kan worden gesproken over sportieve plicht, dan is die wel vervuld deze middag door Excelsior. Sparta, RKC Waalwijk 1-0, FC Twente, NAC Breda 2-1, Willem II, Ajax 0-2, maar de kampioen is in Eindhoven, PSV, Vitesse 5-1. Als Excelsior, dank u voor de komst. We zien u graag weer terug in de winkel van 12-13. En omdat Ajax won met 2-0 in Tilburg, maar PSV met 5-1 won in Eindhoven van Vitesse, is de ploeg die er vooraan van vandaag van de 3 het slechtste voor stond. PSV toch nog kampioen van Nederland geworden.
niet AZ. Koevermans centrale in de middencirkel. Niet Ajax van Henk ten Katen, die rekende op steun van Lokhoff, zijn maatje bij Excelsior. En die steun kwam er ook meer dan dat. Maar uitgerekend de man van wie wordt aangenomen dat hij er binnenkort uitvliegt in Eindhoven. Ronald Koeman, waar de afgelopen week iedereen opeens met iedereen ruzie kreeg. Uitgerekend daar valt de kampioen van Nederland. Sommer trok het nog recht voor rust nadat Bruins Excelsior op voorsprong schoot vanaf de penaltystip. Sommer met de vrije trap. Het ging naar rust voor een tweede keer mis. Met een afstandsknal van Enrico Drost, die via de onderkant van de lat achter de doellijn belandde de bal. Weer trok AZ het recht, nu via Danny Koevermans. En Arvel Lotse gaat, zoals het een goed aanvoerder betaamt, afscheid nemen van zijn fans. Want laten we niet vergeten dat Excelsior of dat AZ nog steeds een uitzonderlijk goed seizoen doormaakt. Ik weet het moment om dit te melden is niet het goede moment, maar het is nog steeds wel zo. De UEFA Cup, daaraan wordt niet meer deelgenomen naar de nederlaag tegen Werder. Het kampioenschap is niet meer aan de orde na vandaag. Wat nog rest, en ook dat is een prijs, zij het op deze middag als je daarover begint.